beginnen we morgen toch gewoon wat later? Voor kerst. Ik heb gewoon zin om helemaal los te gaan. Nou. Ja, maar vanavond zouden we een keuze maken welke geluidsinstallatie het zou worden. Nou, combinatie, dan gaan we gewoon alle clubs af in de stad om te kijken waar ze de beste speakers hebben. Wat ben ik toch briljant. Ja, dat ben je pas als je morgen hier om 9 uur staat. Nuchter. Wat ben je toch een saaie. Susje. Heb jij misschien zin om met mij helemaal los te gaan vanavond? Nou, het gaat, Link gaat, gezelligheid. Hm? Nee. En er staat iemand voor de deur met een enorme lading stoelen, dus of jullie even helpen. Oeh, ik hoop dat hij lekker is. Het spijt me dat ik wegliep. Dat maakt niet uit. We konden toch niet echt praten met je ouders erbij. Ik kom net bij Maxine vandaan. En ze wil een weekje met me weg. Oh? Ja, maar ik heb gezegd dat het niet zo handig is nu met ons. Nee, misschien juist wel. Misschien is het wel goed als als we elkaar even niet zien. Hé, hey, zie je, dit bedoel ik. We begrijpen elkaar de hele tijd verkeerd. Je wilt dat ik wegga. Er valt niet veel verkeerd aan te begrijpen. Ik wil helemaal niet dat je weggaat. Het is gewoon misschien goed als we even relaxen. Ik wil samen met jou op vakantie. Nou, ik heb sowieso geen geld. Niet eens voor een weekendje op de camping. Heb ik nou weer wat verkeerds gezegd? Heb jij wel eens over ons nagedacht? Over de toekomst en zo? Tot vanmiddag niet, hè? Je hebt de beste ding. Nee. Nee, jij kan er al helemaal niks aan doen. Je bent gewoon geboren als een rijke Sanders. Je bent naar musea gegaan, naar opera's. Je hebt bijna alle landen in de wereld gezien. En het maakt helemaal niet uit. Maar de vraag was of onze levens samen konden gaan. Ja, natuurlijk kan dat. Weet je, er zijn toch ook vegetarisch met slagers getrouwd en... Wat? Dat is een grappige vergelijking. Ja, maar het is toch zo? En misschien is het ook wel een keertje goed voor me. Wat? Dat ik wat meer het meisje word dat bij jou past. Maar waarom gebeurt dit? Waarom sta je nou te verkondigen dat je jezelf wil veranderen? We waren toch hartstikke happy samen? Omdat ik niet zo wil zijn. Ja, kom hier. Zo, dat was een lekkere kerel. Niet normaal meer. Het is alleen een beetje jammer dat die Eilof Simi op zijn arm had getatoeëerd. Je moet aan het werk. I will shelter you. I will shelter you.